Welkom op de kookblog van Boyke. Vandaag gaan we het maken zuurgoed, Surinaams zuurgoed, en dat wil zeggen komkommer, rode ui en pepertjes op azijn. Dus doe maar lekker mee en dan gaan we lekker zuurgoed maken. Ja, eerst wat we gaan doen is de komkommers gaan we eventjes prepareren voor het zuurgoed. Nou, je hebt verschillende soorten komkommers. Je hebt grote komkommers, kleine komkommers. Nou, ik vind deze lekker, het is nu lekker zomer hier in Nederland. Dus deze kan je gewoon lekker overal vinden. Zoals bij de toko, als bij de grotere winkels. En ik vind deze veel lekkerder. Nou, wat we doen is, de kop en staart halen we eruit. Ja. Wat je kan doen is, om de bite, om het bittere weg te halen, kan je het schuim ook weghalen. Ja, en aan de andere kant doe je dat ook. Dat deden we heel veel, dat doen Surinamers eigenlijk heel erg. Ja, in Suriname is het komkommer iets bitterder. En dan kan je dat bitterheid eruit halen. Nou, als je dat gedaan hebt, dan snij je dit gedeelte weg. Want die heb je niet meer nodig. Dat andere gedeelte ook. Ja. En dan gaan we de komkommer een beetje wassen. Dan pakt men een vork. Dan gaan we de komkommer kerven. Dat zorgt ervoor dat het zuurgoed beter in de komkommer mengt. En daardoor krijg je ook een betere smaak. Snijd komkommer. Sommige mensen houden van de komkommer pitten, de andere mensen weer niet. Maar ik vind het gewoon lekker, ik laat het gewoon zo. Dus als je het niet lekker vindt, dan mag je het weghalen. En als je het wel lekker vindt, mag je het niet weghalen. Nou. Sommige mensen snijden God ja, iedereen heeft natuurlijk zijn eigen. Iedereen heeft natuurlijk zijn eigen stijl om komkommer te snijden. Ik snij het gewoon liever zo. Ik snij het zo. Dat vind ik veel fijner. Nou, lekker. Lekker slijzen. Kijk, en als je geslijst hebt, dan ziet het er zo uit. Oké, en dan gaan we nu de uien snijden. Eerst schillen natuurlijk. En dan in plakjes. Nou, de peper niet al te fijn snijden, gaan we ook slijzen, maar niet al te fijn. Je kan de pitjes eraf halen als je dat wil, maar ik doe dat niet. Want dat zorgt net voor dat het juist lekker heet is. En ja, uiteindelijk een goede tip. Als je peper gesneden hebt, ja, was je handen heel goed. Want je weet maar nooit waar je met je handen aankomt. Of als je tegen je ogen aankomt, oogleden, dan gaat het heel erg branden. En dat wil je ook niet. Dus ja, was je handen heel goed als je peper gesneden hebt. We hebben hier de komkommer. We hebben hier de rode ui. En we hebben hier de pepertjes die ik gesneden heb. En dan gaan we nu op het zuurgoed maken. Het maken van zuurgoed is heel makkelijk en dat maak je met azijn. En je mag natuurlijk zelf weten wat voor azijn je gebruikt. Gekleurd azijn, gerijpt azijn heet dat, als ik het goed doe, als ik het goed zeg. Of gewoon wit azijn. Eerst maak je het water, het zuurwater, dus dan zet je gewoon, ja. Het is de verhouding wat ik gebruik is 3, 2, 1. 2 lepels suiker. Witte suiker. En dan 1 lepel zout. 1 eetlepel zout. En dan gaan we lekker roeren.
Dus zie je dat het niet goed, ja, het zout, dat lost niet goed zo goed op. Wat ik meestal ook bij doe dan, is een klein beetje warm water. En het warm water zorgt ervoor dat het zout en suiker lekker smelt. En dat het gewoon mengt met het zuurgoed. Dus wat we gaan doen is dan, we doen de eerste komkommer. En dan doen we het rode ui. En dan wat pepertjes. Oké. Wat we gaan doen is nog, we zijn nog niet klaar, dus we missen nog wat ingrediënten. Oké. 1 à 2 verse lauriebladen. Doe ik 5 pigmentkollers. 3 kruidnagel. Niet te veel, want dan kan het heel overheersend zijn. En dat is 1. En als je weet wat het is, nou dan vind ik het echt heel goed van jou. En als je het niet weet, dan ga ik het even verklappen. Dat is Chinees suiker. 1 korreltje Chinees suiker. Als je dat gedaan hebt, een beetje zout erin. En nog een beetje azijn. Niet te veel, want het water heb je al gemaakt. En dan nog een beetje suiker. En dan gaan we dit even mengen. En als je dit al doet, ja, dat ruik je het eigenlijk al. Hè? Al de specerijen, dat ruik je gewoon. Dat het gewoon een lekkere zuurgoed wordt. En dan laat je dit een kwartiertje staan dat het goed intrekt. En dan gaan we de pot vullen, zometeen. Oké, nou, de pot is gevuld. Doe wat zuurwater erin. Ik mag wel een rommel van. Nou, doe al het zuurwater erin. Ja. En dan kan je hem dicht doen. Nog een tip. Als je het zuurgoed eruit wil halen, gebruik dan een plastic lepel of een plastic vork, geen metaal. Want dan gaat je zuurgoed. Want als je metaal gaat gebruiken, dan krijg je corrosie en dan zuur met metaal. Ja, blijft altijd erin zitten en dan gaat hij niet zo lang mee. Dus gebruik liever plastic. Dan blijft hij, kan je hem gewoon een week tot 1,5 week van genieten. En dat was het voor vandaag dan weer.